eens lachen. Kak. Geen kak. Geen kak. Ja, verder zijn kaak. Met ook kak. Ja. Wat is jouw kaak? Ja. Spring nog eens in de zetel. Mama, volgende keer. Spring nog eens. Spring nog eens in de zetel. Ik zal eens voelen. Wow, een zachte kaak. Spring eens in de zetel. Kom, spring nog. Waar is aan het wachten op jou? Trabbel! Trabbel. Nee. Trabbel! Trabbel. Alisa, aanlopen. 1, 2, 3. Trabbel.